Ik heb mijn gezicht net gewassen en gemoisturized en nu ga ik mijn wenkbrauwen invullen met de Cabrow van Benefit in nummer 6. Om mijn wenkbrauw wat strakker te maken gebruik ik een platte kwast, de Pro Concealer van LA Girls in de kleur Dark Cocoa. En daarmee ga ik mijn wenkbrauwen wat opschonen, want dat is heel erg nodig omdat ik mijn wenkbrauwen echt moet laten bijwerken. Nu is het tijd voor oogschaduw en daarvoor ga ik het Zupa Cocoa Blend Palette gebruiken. En ik gebruik deze kleur Warm Notes en dat is een hele mooie roze glitterige kleur. En die doe ik op een bewegend ooglid en die werk ik uit in een wing. Op mijn waterlijn doe ik deze blauwe kleur Moon Shadow. Met deze lila kleur die Flash heet ga ik de twee kleuren verbinden door een soort van cat eye van te maken. Met deze nieuwe kleur, Beans Are White, ga ik in de crease. De kleuren Three Love en Sin doe ik in mijn binnenste ooghoek. Met het andere oog begin ik weer met concealer als basis. En dit is de Black Opal True Color Flawless Perfecting Concealer. Deze groene kleur die Indo heet, ga ik op mijn bewegend ooglid doen. En die werk ik uit in een wing. Deze zwarte kleur die Blackout heet, doe ik in mijn crease. Op mijn waterlijn gaat deze gouden kleur Baked Cowboy. En de laatste stap van deze ooglook is natuurlijk mascara. En het ging in het begin goed en toen kreeg ik het in mijn oog en toen kreeg ik mijn oog heel hard dicht. En toen zat mijn mascara een beetje overal. Maar dit is uiteindelijk de look geworden. Ik hoop dat jullie het leuk vonden om naar te kijken, dat jullie iets aan hebben gehad. Ik ben geen make-up artist, maar ik vond het wel leuk om te doen. En ik hoop je weer een keer te zien op mijn kanaal. Doei!